het kunstwerk van Romke. Cornelia is met Romke en de bern naar de stad. Op het plein lezen bulten zon. Er binnen meesten aan het scheppen en snijden. Cornelia, wat doen ze hier? Ze maakt hier kunstwerken van zo'n. Master Sjen, die vrouw maakt al je kabouters. Oh, wat mooi. Kunnen ze dat us erklaren? Oh, joet net. Dat has ze net ontdekt. Het is een wedstrijd. Het meeste zo'n kunstwerk krijgt een prijs. Janne, Joe en Tomke rennen tussen de meesken terug. Ze willen overal bij Sjen. Bij de man die een kasteel maakt, blijven ze heel lang staan. Oh, dat wil ik doen. Een kasteelmeidje. Nou, dat was maar goed zijn op de dag, Tomke. Later gaan ze weer naar huis. Ik ga naar de zandbak, hè? Een kasteel bouwen. Zal ik die helpen? Ja, goed. Maar ik helpen? Nee, je het net. Oors maken ze de boel weer stikken. Hè? Romke is leuk. Hij zal Sjen laten dat er ik wel wat van saamheidje ken. Hij springt in een zandbak en begint vol te graven. Ik ben zijn hieltje kot. Dat is ik kunst. Janne, Joe en Tomke leidje. Die Romke. Een god is geen kunst. Geen dan maar aan de kant. Dan zullen we die Sjen laten hoe je een echt kunstwerk maatje. Tomke en Janne Joe gaan aan het werk. Ze scheppen eerst een hele grote zaan op een bult. Ja. Dan slaan ze alles plat met de scheppen. Zo. En nou beginnen we. Hier met de ruutjes. Oh ja, en daar een door. En dan moet ik een grote sleet omheen, dat jetsa. Maar een brege erover. Een brege van zon? Nee, joh, van hout. Een plankje of zo. Nou, dat zie ik je wel haast wel op. Eerst het kasteel. Janne, Joe en Tomke zijn druk aan het werk. Maar Romke verveelt hem. Je meent dat ik net maar helpen mooi. En ik wil extra graag een kunstwerk maatje. Sa? Ja. Ineen bedenkt er wat. Hey, ja. Die plastic paddenstoel uit Cornelia had toen. Stiekem springt er uit de zandbak. Tomke en Janne Joe sjoggen het net. Die had viessen te drok bij het kasteel. Sa. Eerst de paddenstoel uit de tuin pakken. Ja. Gelukkig is hij net zo zwier. En nou de paddenstoel naar de zandbak brengen. Ja, ik lees hem eerst maar even achter de hagen. Tomke en Janne Joe, mooi hem net zien. Zo, ja. Hé, Romke. Waar is touw in de west? Oh, nergens. Ik moest pisje. Vies dus kasteel net mooi, Romke? Ja, wel. Wanneer maakt je hem die sleet? Ik ben er al mee aan de gang. Show maar. Oh ja. Komt er echt wetter in? Ja. Nou, Tomke? Ja. Ja, als er iemand al klaar is. Tomke en Janne Joe graven verder. Zeg, kind wel. Even later roept Janne Joe. De sleet is klaar. Zullen we er nou wetter in waan, Tomke? Ja. Ja, goed. Kom, hellen we een paar amers op. Tomke en Janne Joe draven voort. Daar had Romke op wachten. Gauw hellet er de plastic paddenstoel achter de hagenwaai. En zet hem in de zandbak. Sa, nou dacht ik er al je zoontje aan en dan zie je het plastic net meer. Romke begint te graven. Ja, ja. Al gauw is het plastic voort. Nou de poppenkant. Ik moet een schepje. Ja, Gauw pakt er Tomke zijn schepke. gelukkig is de hoed plat van Bob, hè?
Zo bleef het mooi oplezen. Zo. Dan komen Tomke en Janna Joe weerom. Romke, wat doe je? Dus is net on uw kasteel, hoor. Nee, ik maak je echt een kunstwerk. Hij giet er gauw voor staan. Je maakt nog net zien. Maar dat doggen Tomke en Janna Joe ik net. Ze sjoggen naar de ammerkes dat ze geen wetter griemen. Nou, kou de paddenstoel maatje. Zo, het laatste stukje plastic is ik voort. Ja, mijn kunstwerk is klaar. Tomke en Janna Joe sjoggen naar Romke zijn kunstwerk. Een paddenstoel. Hoe kan dat? Wat knap, Romke. Hoe gaat dat in? Nou, gewoon. Cornelia komt ek krekboeten. Master Sjen, Cornelia. Zo wat Romke maken had. Oh, een paddenstoel, ik dacht. Hoe is het mogelijk dat dat zo'n systeem blijft? Dat kun je hem lekker net, hè? Nee, echt super, ja, Romke. Du bent een echte kunstenaar. Ja. Maar Romke had de scheppen net goed in het zet. En dan valt de scheppen om. Krek mij de stok in Romke zijn paddenstoel. Oh jee. Heel stadig zak het er naar een kant en dan wipt er om. Alle zon skoot eraf. Oh, er zit wat onder. Ja, dat is net eerlijk. Zo ken ik het ek. Oh, wat toch stom mij mijn mooie paddenstoel in de zandbak. Dat wil ik net. Romke shot sneu. Dat begrut het Cornelia. En als de paddenstoel even letter werd te plak stiert, zei ze: Nou, je hebt wel wat lekkers verzinnen, kunstenaars. Je bent zat druk aan het werk geweest. Je krijgt al je drinken maar een koekje. Oh, lekker. Zelfs bakt. Dat is ik een kunst. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.